wil met de Bibelvers aanvangen, Epheser, wat ik veel even lezen doe voor mezelf. En heb de gedanken dat jede persoon kunnen werkelijk in geloven komen, dat zij in Jezus Christus geloven doen, dat zij mochten de vrede en wat ook zo staat ving. Ik zou Epheser 3 van 16 naar 19, ik leuk had hem gisteren ook al over. Mir als das is far zijn wat, dat jede persoon kan vrij zijn. En vrij meen ik dat ze kan Jezus Christus om wat hebben, dat ze kan werkelijk vrij van de troubles. En dat meen ik plus, ik wil gewoon helemaal zo geven dat wie bussen addictions zijn, dat mensen zoek zijn, maar hierom zijn er nog veel andere problemen waar een mens gebonden is. Ik weet dat in mijn tijd was ik veel van alcohol en drugs en zo weer. Weet je, dat zijn andere dingen wat een mens manchmal krijgt zo gevaarlijk mij zijn. Dat zijn schrijnende beelden en video's. Er zijn zoveel dingen waar een mens kan aanwakkelen. En manchmal, weet je, ik vind de Bijbel zo klaar dat zegt, je vindt, je komt als een engel des lichts. Dat hiert zich raar, valt zich raar, dat iedereen naar dat je dag. En weet je, wanneer hij dus een bruine lijwand komt, dan wordt we raar. Ik zei, dan wordt voetstreeks raken. Want je hebt al zoveel duizend jaar geëifd en practice gehad met mensen. Je weet waar het aan je komt. En dat is eigenlijk dat we zoveel anders zijn als de mensen wat een paar duizend jaar terug geleefd hebben. Ik ving helemaal een grote troost van een psalm lezen daar. En manchmal deed me zeggen, wat weet David helemaal zo kraak van zijn goon daar. En weet je wat ik leerde, als we in de canvas kunnen zeggen, uiterlijk. Maar dat is een andere kamp wat we bij hebben. Ik zei, dat zag we kampen in de finsternis naar de wereld van daar. Dat het uiterlijk, weet je wat ook over, ik heb er van weg van gaan. Maar dat is dat hingerekschert wat zo lijkt in mensen leven aanslikken. Dat hield zich raar, valt zich naar hier naar dat gedacht. En we willen het nu maar helemaal aardig zijn. En ik leid dat is de grootste hier voor, want hij zegt dat is een schlichting en scheming op Engels. Zo hingerekschert dan aan. En dan waren mensen aan, wie zijn er dus naar je komen en wat ik mij allemaal beleven dan is zo een persoon met eenmaal zeggen, nou, hoe zie ik zo weet je komen? Waarom is me het eerst niet meer klaar was? Wel, die vindt ik ofte machtig met dat we zo blind zijn. We zijn het gewoon moeilijk. En weet je wat, maar eerst denkt, dat zij gewaand worden, we denken dat ik maar even. Ik geef dit bijspel manchmal als een pagan water, joh. We een grote water gaan en koude water ben. Schmitzt een pag en de pag die schwamt er bijna rond, because dit is het gewaand, dat is wat God gemerkt heeft. Maar we hebben woord nog niet uit een breedheid woord eraan, de pag eraan schmied. Weet je, dat dit een paar seconden is de pag doodgebreekt. Weet je wat, we een groep koude water, een bruin opzetten dan, steken aan, schmieden de pag eraan, koude water. En dat water wordt manchmal zo langzaam warm, de pag die verbreekt er bijna, because die wordt plus gewaand. Die charp aan alle stel zich te veranderen en eenmaal die stof er bijna. En dat is de geval waar de vriend ook schoffen net. We worden dingen gewaand. Zo is het. Bruk je goed je aan dat. Iedereen naar dat doet. En kijk wel dit vers hier. Wat ik bruk nou helemaal even lezen. Ik zou vers 18 zegt dat hij, dat zegt God mag je schenken. Grant meint, je mag dat openbaar. Ja, give it to you. Dan zegt hij dit naar de rijkdom van zijn herrlijkheid. Het zich zo, God is evenmoedig rijk. Dat hij moet ons schenken. Dan zegt hij hier nog eens dat we kunnen gesterkt worden durch Macht, durch zijn geest in ons hart. Ja, Engels zegt inner man, maar ik versta dat is ons hart. Dat is het diepste pot van ons mensen. Vers 17 zegt dat Christus mag woning in je hart vingen. Ja? Durch geloven dat je van je geworteld en gegründet zijn in leven. En ik leerde dit hier van God zien in leven, nog aan, zodat we dat maar begrijpen gaan, verstaan gaan. Ik geloof jeder Christen wil zeggen, well, we kan God was zo moed. We hebben zijn leven gevuld, maar niemand naar de moed wat we dan moeten gelijken. En vele moed, wat doen we dat met een vriend wat de leven nog niemand niet moed gevuld heeft. Die is wacht, is koud deze dingen. Die hebben aan niemand gevoeld en die mensen dat niet klaar. En hij zegt dat we mochten verstaan gaan, comprehenden, dat we begrijpen. Met al God zijn dingen helje, naam zich dan. Wat het breide, lange, diepe, huwe. Vers 19 zegt, we mochten het lijf Christus onderkennen, dat we weten dat, wat voor alle wijsheid voorbij gaat, dat je mochten opgevuld zijn met de volle Gottes. En dat heeft mij manchmal gedanken gegeven, waar kunnen we ons opvullen? En hier kijken we ons Seelsorger, ons als de eerste opgave, dat we zullen im grond staan, am grond. Nee, niet twijfelig zijn, weet je, want wie is twijfelig zijn, dat is de wereld. Want de mensen ergens voorhanden voor, er zijn, meest jeder mens is een counselor.
Die weet immer, wo der Krack wird man gedaan. Ja, wir richten uns nicht nach dort. Ja, da kommen manchmal so viele verschiedene Dinge ans Nahen. En weet je wat, en ik wil een beetje van je viel nog nog reden, maar die viel zijn, man, ik kom dus graag met met die. Maar dat merkte ik wel graag. Want alle mensen geloven dat het reich, want de Bijbel zegt dat het reich, dat is reich. En kijk maar, op die grond moet we gaan. En wanneer ik een mens zeg, kijk maar, dit wordt niet durchkomen bij God, dan moet ik grond hebben voor, waarom niet? Niet plus wenn John Elias zegt, wat zegt God? En ik zeg, kijk maar, waarom moet God zijn woorden aanchecken en dat verstaan? En vers 20, ik ook nog nemen, hij zegt nu te arm. We kunnen boven, meest wie ons wensen kan, zegt hij, boven zal we vrouwen naar het denken, dat hij die macht nog schaffen. Nou, dat wil ik van Seelsorger zijn. Waar we die ons maar opconnecten met die kracht, dat we kunnen dat gaan, dat rechte weer gaan. Ik zou, waar we allemaal gaan, ik wil ook wel zeggen. Wat ik wil hier, als we in hem krijgen gaan, dan zijn we right. Dan weten we wat we zijn, dan hebben we de klaarheid in ons woord. Een paar gedanken, ik zei Dani eerst al, wie was wel werkelijk interessant, dat ik en hij hadden met eenzelfde tijdelijk van de Samaris te doen, met genoeg. Ik weet eigenlijk Justine reden tussen dash naar mij, maar wie mij wel wichtig, wat mijn genoeg? We hadden van je gehoord en van de Samaris reed Dani er nog van, ik dacht zo, dat past ook, er moet something hier zijn. Ik zei, weet je wat ik wil maken doen? En ik wil wel zijn de Engelen niet troubelhaft met, maar ik maak dat wie dietje, plaatje mensen, wie gaan zeer trouble met genoeg verstaan. Wat is dat? Because weet je wat, ik maak dat, ik leg wat Danny had van dat je zaad en dat andere leven. Voor mij, ik had dit beeld mal kom je aan. En dit heeft te doen met bedweg. Hier zit je zaad. Dit is wat de Juden schuldig weer opverbrengen. Krijg alles doen zoals God gezegd had. Op weg, en je zaad nou, dat we erwacht, dat we een ziel wat ze hadden, dat een dag wordt Jezus komt. De ganze zaad wenkt mensen doorgaan. Wanneer ze het niet helemaal verstaan hebben kunnen, maar de ziel weer door, wanneer ze alles deden, dan weer daar op je vielen gaan. Ik zei, wanneer hij alles gedaan had, dan valt hij zich goud, want nu zie ik dat volbracht. Nu is het goud. Dit is het, zo is dat. Ja? In het Oude Testament vingen we ook nog, waar de Bijbel zei, dat de ziel wat zingen, dat die moet sterven. Dat wisten de Israëlieten. Dat wisten die. En van de ganze wereld, die tijd, dat we een blootste king in Israël wat een werkelijk in gemeenschap had met een woord God. Die hele wereld wie je de Satan zien maakt. Maar hier weer in de Juden, nu had God en ik geloof, dat is de Bijbel dat zegt dat nu dat God de king in Israël dat moet een honkje schuld brengen. Dat er moet zo'n rennend vast zijn. En dat mijn heel tiening, schwab. Want mensen altijd dat kunnen dood geven. En dat mijn uw voor uw, teen voor teen. Dat is het je zegt. Maar weet je wat, kijk maar neer, hoe we zijn van jou. In het Nieuw Testament, wanneer je genoeg bij de ziel is allemaal hetzelfde. Bed zingen, wijn naar God, naar Jezus Christus. Niet zo. Bloos hier is ons de gordijn weggenomen dat we de dingen verstaan kunnen. Nu is ons dat maar klaar wat God gemeend had. Zoveel mogelijk in de Judische, bij de Juden, laat het zijn Abraham, Isaac, Jacob. Ik leg wat Jezus zei dat einem, de Sadducees, die komen aan. En ze vragen, Jezus van een man vrij heeft hij gestorven en heeft de nächste bruid voor u. En dan gaan ze bij een en zeggen, vragen ze zo, Jezus, want die is toch verstelling is. Wem vraagt ze dan? Dan zegt Jezus, weet je wat, je maakt veel. Je kan de schraffen, je hebt niet God zijn macht. Nou, maar dit vind je schriftje leren. We kunnen je toch verstaan, nee? Je kan ook niet verstaan. Hij zegt dat Abraham, Isaac, Jacob, bloed stad zijn. Hij zegt, God is de God van de levende, niet van de dode. Weet je wat, zo wie onze klimaat niet meer gedacht. Ze hadden op eerst ziel, dit is zoals het is en dan homen we. Krijg wie wel. Nu komen we in het Nieuw Testament hier. En dan hebben we een ganz andere weg. Hier leert Jezus aan. Hij zegt van der die sloon daar, dreimen aan de bak aan. Eine Miel moet komen, de tweede Miel. En weet je wat, dat ding ganz geen wat de Juden geleerd hadden. Dat schoof krak je. Dat je zaad, jo. En dan vangt het aan te arbeiden in het leven. So voor mij is het dus dit. De ziel is even rein. Plus voor mij is de gordijn is nu weg. Wie kan dat klaar verstaan wat waardig genoeg is? En dat meint niet, ik wil niet weten wat Danny zei, dat we niet kunnen zeggen, leeg en glappen naar het oude, dat we aanvangen te rechten. En dat is God zijn arbeid. Ik vraag manchmal deze vrouw, Mike Centro daar. Ik zeg helemaal, zoals ik de nächsten mensen aanchecken daar, dat wie zijn willen zien, dat ik zie. Maar een bijspel nemen. Wie zijn een mens daar? Die zijn alcohol, drugs, wat immer, die zijn leven hier drauf, families, alles voor twee.
Dan is mijn vrouw dit, wat deed dat te mij? Beißt mij dat over die mens, dat hij dat niet wieder regt, dat hij niet moet klikken is? Of jammert dat mij van harten over die mens en zijn zuiden? En weet je wat, dat zegt mij wat er hier in mijn hart. Wanneer ik mij oren doe, en ik wil hem gelijk in de wies, nu waar ik hem zo stil. Weet je wat, dat wees wat van gisteren ben er hier net. Maar hoe is die leven dan? Weet je wat, ik zei, wie zijn hier? Wie zijn kwijt mij oriënteren opfer? Laat de Juden wel in de tempel bouwen, helpt hen niet. God wordt die opfer niemand van aannemen. God zegt, dit is de enige opfer voor eenmaal gegeven, voor eenmaal gegeven, voor dat aanneemt. Die heeft het eigen leven. En weet je wat, dat is voor wie die genade moeten verstaan. Wat meint dat? Want ik gnedig zie hem niks. Ik heb barmherzig, wel? Ik zei, wanneer onze vrienden, de familie is, dat is leicht barmherzig te zijn. Leicht genade wezen. Wat een mens is, wat mij niet meer lieden kan, mij wel thuis zat. Wat dan? Hoe is het dan? Weet je, want ik loop me helemaal na. En ik zei, de Juden deden veel van deze dingen. En je zaad, weet je wat, dat je zaad leert en krijgt een radung. Dat er een waardig en eigen leven weer. Weet je wat, in het Nieuw Testament, daar ving we dat te zeggen, klaar. Ik lees mal een man, zei dat in zijn boek, hij deed met de genood uitstaan, ja, wat genood weer. Hij zei, dat is niets wat u doen kan, wat God die wat mij gleichen, en dat is niets wat u doen kan, wat die God die van je gleicht. Zie, en als je zaad zul je denken, zo jaft het niet. Dat is wat een moten zijn, niet zo? Maar dat zegt de genood, daagt deze dingen aan. Weet je, en dat was weer wel wichtig. Wil ik dat maar verstaan dan? Wat kost deze genood maar geven ohne dat leven? Wie moet er ben zijn? Wie moet in de genood leven? Wat kan ik dat wederrekenen, wanneer ik dat niemand beleefd heb? Weet je wat, veel meer, ik wil niet meer alles dit zijn, veel meer wanneer ik in jail voer, in Manitoba en zo wieder, die jongens wat er ben weer, die waren die aanchecken, wanneer we gaan voeren, du beste kerk. Zoals du die opstellen is, zoals du reden is, zoals du arbeiden is, du beste kerk. En dan gaan ze entweder een getrag aan die leven, of het schiff weg. En weet je wat, we kunnen goed gaan voor met je gedanken, wow, deze mensen riekt het plötzlich maar weer. Hoe zend is dit? Maar ik voor de hand met onrechten, en ik wie zijn het lijf, plus ween, zij zijn een evenbeeld Gottes. Dat is mijn kraken uit hem zit. Maar dat is genoeg. Je zal me niet verstaan, ik leef nu, ga ik het alle volkomen. Dat is gewoon zo. Okay? Ik leer. Ik wil mijn leerbaar zijn, ja. Weet je wat ik moet mooi kan? Ik wil dus mal hier een beetje geven ze staan. We reden eerst van een gedanken van, je dat je zaad, of dat je genood taub. Ik kom in gedanken aan. Wat van een jong zijn papa bloos hartje dat? We zijn half een computer en zijn een stoel en hij maakt allemaal daar touw, slecht de touw. En papa gaat helemaal aanklappen, dan maakt de jongen op en dan zegt hij voor ik wil gleichen, want die computer zat, die was er daar ophangen. Dat er veel dingen voorbij en ik wil dat gleichen, dus dit te gaan. Ganz gnädig, niet schenk, niet dat. En de jongen daar het waren, en papa gaat helemaal aan en zegt, kijk maar mijn zin. Ik weet die je voor, ik weet wat het is. En nächste Mal, want die niet meer was hartje, dan worden er vallen op zijn. Maar ik wil gaan niet als mijn hartje. Niet kijk wat hier passeerde, de jongen daar het waren. Nächste dag komt de jongen huis van de school langs de derde voet. After de derde van die hang losgenomen. En papa zei, hij zei, ik wil gaan dus als mijn hartje. En wanneer niet, dus dan volgen erop. You know, kijk maar, hier is de steeds zegt in de Rijmelbrief, hij zei, zo wie de genoodbrokken is een lessons te zingen, dus wat mij zingen, dat mij genood, wat je meent dat kwijt, hè? Weet je wel, wanneer ik dat misbruiken doe, dan zijn volgen op die dingen, niet zo? Wanneer ik dat verstaan kan. En ik zeg maar, mij is het wichtig dat die mensen dat kunnen verstaan, wat is genood. Weet je, veel ik had deze billen hier met een review aan, ja. Dit is de 3 wegen wat ik kijken doe, zavi voor die mens wat hier in gevangenis is. Laat het aan een klootje zijn. En weet je, dat klootje is gelijk dat uitelje, dat is door een hotman. Die heeft zich thuisgesloten, de wijn. En deze sproten hier, wat ik de molen doe, de langer de mens de baan is, die bejamen zichzelf, die kan niet verstaan. Maar hij moet wel niet verstaan. Die zijn niet zichzelf bejamen veel te zeggen. En weet je wat, de meer hier baan is, de dichter worden deze sproten. Die kan weer wieder kijken. Dat is ongeveer grof met zijn ene probleem. Okay? Maar dan heb ik hier deze vriend hier. We zijn in medico, hij schrijft. Ja? Hij is ook wel wichtig, de klootje daar, zo die sproten zijn. Weet je wat, hij heeft een beeld, wer dit wordt zijn, wie in de toekomst. En weet je wat, ik heb eenmaal, ik verziek, hoe ik weer schaffen dan,
Da komen manchmal Personen sehr verdrisslich en daal en even uit en ze staat weer. Weet je wat mij zoveel weg, ja? Ik gleich een beeld te gaan, wat wordt een mens zijn, wanneer hij is ruut. Wat voor een mens wordt dat zijn? Mijn wens wordt zijn, dat een kleine kind Gottes zijn. Dat hij werkelijk om geloven wie je komt, klaarheid, zelfs uit dat klootje uitkomt, want keiner kan hem eruit waren. Want hij er niet eruit wil, keiner wil, God wordt niet een aanvoeten om eruit te richten. Maar weet je wat hier passiert net als, dat we mochten een beeld gaan, want dit mens is maar hier eruit komt, en je God zijn genood, dus ik stel net, kijk maar hier, in de Pfizer zaad vingen we van een soldaat, ja. Dat wies dat een beeld, dat hij rijdt uit zijn kamp, die krijgt is door. En hij verjaagt niet, hij daar zijn schild thuis, niks, na half zien, wat God is thuis geloven. Dat is rijdt voor hem gerecht. Weet je wat, ik wil dit zeggen, dus dit zal de Seelsorg ook zijn. Der is rijdt voor hem gerecht. Dat moet ik gewoon, jede dag klikken ze kampen, maar dan hebben we niet één ding thuis geloven, niks ding vergeten. So. We zijn rein jede dag rijdt voor hem gerecht, because de Bijbel zegt, we zijn hem gerecht. Dat is gewoon verdomheid. En ik geloof manchmal hier, en mensen worden zien een klootje hier bijna, weet je wat, de vriend heeft hem al in zijn macht. Die braucht was sehr schaffen, because der Rand is in Fleischeslast noch. Hij braucht nog best een beetje ruimels, maar weet je wat, der eerste Riet kwam en zo stit zit, dan is de vriend hem angst, dan vangt hij aan toten voor. En kijk maar, mij als man is dit, wie willen die persoon leren, wat kost u kampen, wat kost u feiten, dat die stoon blijven is. En vele more, weet je wat, we hebben Jezus aangenomen, goed, nu is het right, nu best right, no, dat is nog niet right in de wereld, nee. Vele more krijgt hij vangt de kamp aan, en dan vangt hij met dingen aan te opbedden. Ik wil hier een beetje met geven met dat, dat is een gedanken. De moment dat een persoon zich niet Jezus geven dat, kijk maar hier, dan heeft hij Jezus ruimte gegeven. Hij zegt in zijn woord, hij zegt, ik wil voor Jezus leven. So im geloven neemt hij Jezus aan. Hij zegt, dit woord heeft zijn bekend, ik geloof dat. Maar weet je wat een ander ziet hier? Hier is dan hebben we dat vlees. Ja? Dat is een werkel met van dat je hier is mijn grote ik. Ja? Me, myself en ik. Kijk, daar zie je mijn ik. En dat vet dan helemaal. Dat is waarom Paulus zegt, waarom doe ik die dingen wat ik wil en de dingen wat ik zal en dat doe ik niet. En dan kampt het erbij. Maar kijk maar hier. De meer hij trouw is. Ja? Kijk maar, dingen wat God aanwijzen dat. Hij hart. Hij dat met de dingen schaffen wat God aanwijzen dat. Kijk maar hier. Maar eenmaal wat hij aan, zien ik wat de hingerste steed neemt. En dat Jezus Christus kan eenmaal mij aan zijn leven aannemen. En weet je wat, ik kan niet nu al zeggen, dus dit is niet een proces wat even na passiert. Okay? Dat moet je horen. De mens is niet, maar het vlees toopt naar hem. Dat vlees wil niet bijgeven. Dat wil die dingen niet. Ja? Wel een beetje nou, hij waakt een Samaris op, zondag Samaris, dan zegt hij ik hier, van nou hebben we niet joh. We zijn mooi. We hebben de werk even geschaft, van daar is de ruwdag, van daar hebben we bloos mal aanslopen, we hebben het boodschap al 1000-mal hier. Maar weet je wat zijn hart zegt? Zijn hart zegt, nou, ik wil. Mij veel tegen gemeenschap, ik wil God zijn woord, ik wil zingen, ik wil. En dan staat er, geen zin in je vielen, staat hij nu op, trekt zich aan, voort aan de kerk, weet je, ik bij de kerk is, en dan is hij zo, wat valt me zo zwaar? Dat je zo schijn. Maar weet je wat, kijk maar hier passiert. En de meer hij bijgeven net, dingen met schaffen net, wie schaffen mij met een persoon helemaal, dat hij dingen waarin merkt, was anders met vrouw en kinderen en zo. En kijk maar, de meer ik bijgeven, de meer ik veilig zie, de meer kan Christus even hand nemen in mijn leven. Wat het ik, jij moet ganz wijs zijn? Nou, ik geloof het niet. Ja, ik geloof het niet. Ik geloof in hemel, dan zou het volkomen. Ik heb deze hier, wat allemaal nog een rol spelen, maar ik merk dat, de meer een mens bijgeven dat, en zegt, joh, Jezus, zoals du zijn, zo wil ik. Kijk maar hier, de onderscheid wat hier passiert in het leven. Weet je wat, dat passiert gleich even na, maar dat is eigenlijk, dit zal wie zijn. En ik geloof dat Seelsorger wie zullen red zijn voor hem terug. Ik geloof history daar. Ja? So, wanneer we lezen dan van die Titus Jezus op deze eerd wie de Rijmische macht, ja, die is al dood meer een ganz beste. Maar wat die deden weer, wanneer de jonge Bengels te de armee kwamen, kan je lezen dat de jongens moesten 25 jaar weer in de soldaat. Maar wat je hem terugneemt, die deden dan met groepen van 100 en groepen van 1000 zo wieder. Die worden allemaal de soldaten, wat langste soldaat weer, de meeste ervaring had, die stonden allemaal naar ver komen. Dat weer dat licht, dat weer wat de jongens nog rechten deed. Dat is de man, ja. En ik zei maar, kijk maar, wie is Seelsorger, wie zijn verop?
Ja? Ik kan me wel even dat je dacht wat Paulus zei, dat hij zegt dus dit, doodsus acto. Ja, veel je zegt niet zo. Ja, wie dat zijn? Doodsus acto. En ze die mensen van Jezus komen dan. Kijk maar, wie willen, ik wil in Jezus unbedingt wezen, niet zo. Maar ohne dat zij denken dan aan een vrouw, die kijken naar ons. En ik zeg ook plus Seelsorger, maar deinen niet jou, breiden niet jou, die kijken naar aan. Zo staan we niet en die gaan verder. Bijvoorbeeld, wanneer we zeggen in motorspreken, dat de Bijbel die dag lezen, doe ik. Wanneer ik verspreek, moet niet jou voor, doe ik. Wat is alles zo dingen, dat tekent dat uit. Dat meint, dit man hier, waar hij uitkomt, hij wil alles te vertrouwen God, maar weet je, met mij zo mal klein worden staat, wie zijn, Jezus zien vlees en bloed op deze eerd. Jezus is im Himmel, hij heeft zijn arbeid volbracht. Hij heeft hem Elias geschickt in ons leven, til met ons te gaan, maar wie zijn dat licht voor die mensen? Wie zijn wat verop gaan daar? Zo zie ik rijdt voor dat. Wat God me wijzen daar? Zie ik rijdt dingen op te verstaan, wat God me wijzen daar? Waarom moet ik de nächsten verlangen, wanneer ik dat niet mezelf stel? Kijk maar, een voorbeeld zijn. En ik zei, dit mens hier, die leeft onder de genade. Die voelt zich niet verdampt, dat heeft hij klaar. Hij wil voor God leven, hij stelt zijn leven aan, zijn denken, zijn emotions, hij stelt alles aan voor God. Because hij wil niet hemelijk gevierd zijn. Dat hij vindt als het staat, hemelijk vieren. Maar dat is zo wichtig. Ja, dat is wichtig. Want God dat zijn, dan is het wichtig. Kijk maar hier, zo'n persoon wil ik gelijken. Maar dat het allemaal zo, no dat niet. Maar dat zeg ik, wie is Seelsorger? Ik wil het daar doorgaan, niet? Dat we kunnen een mens leren, van de dag waar hij eruit komt, zijn leven, God een toffe terug geven, dat hij wel voor God leven, dat nu als hij on je genomen, niet dat wat je leert. Veel dat we kunnen, dus jingen gaan, joh, en leren met jingen. Ik reken niet zoveel wat Jezus deed, met zijn jingen, 3 vallen jaar weer met de touw. Daarvoor dat is een kraak wat Jezus dat deed, waar hij reden, waar hij dingen deed. Niet zo, wat wonderful is dat niet. En ik zei manchmal, die nieuwe zeilen, wat een helpt in het probleem, die veel kraksen voor in te staan. Zo nou wat voorop komt dat. Eenmaal de weg top komt dat. Want dit is niet een keer eenmaal bibelvrouwen hebben. Hij vraagt je, dan krijg je een antwoord. En ik denk, dat is waar hij wieder komt dat. Ik wil dit is een punt nog maken. Ja. Kijk, maar krijg hier, waar we in het gezaad en je genoeg leven doen. Wat ik manchmal gemaakt heb, ik heb een brief van. Maar ik maak het manchmal, wo ik ging, waar jonge mensen zeiden, dat je zaatselig worden, dat door aanglappen, dat het heeft veel met thuis te doen, tussen papa en vielleicht te zien. Okay? Ik wil een paar Beispiele geven. Kijk maar, wo een jong zich verneemt, en dat wordt niet zo dol zijn over mij, want ik bloos maar recht uit. Maar weet je wat, ik kan niemand recht doen. Papa is immer dol. Zo'n jongens die zijn leicht, die worden krijgen dat je zaten en glappen. Die worden niet onder de genade zijn, because die kan de genade niet. Nou, één ding, weet je wat, wo papa zo, ik noem het abusive, wo papa sloon dat. Wo het kind alles proeven dat, er moet zo'n zin zijn dat papa niet dol wordt over mij. Weet je wat, papa is bijzonder dol. Dat is gezegd, dat is gewoon genade. Die jongen leert niet wat genade is. Dat is voor veel mensen, ik mooi dat, we gaan zo, ik kan niet zeggen ingegrild, maar veel mensen, we gaan zoveel hier van de haal, wat schrikkelijk dat is, dat we helemaal niet gaan. Maar we willen ons gewoon naar God, because we gaan niet gewoon recht het beeld van God. God is de policeman, de homer. En dan zijn we dan de man, weet je wat, dan hebben we een ganse groep mensen, dat zijn alles fijne mensen. Uiterlijk, krachtig, alles wat zijn, die worden recht reden, recht ontrecht, recht doen. Maar innerlijk, dat is een klotje doen. Maar we geven dat zien. Because we gaan niet genoeg niet. Hoop je kan me wel verstaan, ik meen. En dan zijn we fijne mensen en steeds, God is voorzichtig, dat we God kan doen persoonlijk. Weet je, nog een steeds mooi, waar die papa zo, op Engels naam we dat distant, dat je papa, die zien scherper je thuis, maar dat papa is gewoon thuis. Die eerste woord, die kan met zich aan niks. Die hebben niemand tijd voor de dingen. Die hebben zijn kop helemaal 6 voor. Weet je wat, zo'n jongens, veel helemaal zo, of even vielleicht niet alles, wanneer ik bloos een betere mens weer, dan wordt papa me maar maken. Weet je wat, dat shift die dingen, dat je zat zijn leven. Nou, vielleicht maken ze het niet, ik weet niet meer dat ze worden zijn dat je zat weer, maar ze zijn sure niet meer genoeg. En dan aan de andere zijde is plus dat je zat. Nou, plus één ding. Een passive vader, passive don't mean wat die neutral is. Dat wil zeggen, die heeft niet in forward, niet in reverse, die is plus en dan. Zo is zoveel, die mag ze niet dingen gewoon. Die heeft plus geen controle. Jongens zich op en down, vrek zijn, hij wat naar zijn. Dat is gewoon neutral.
Kijk maar, weet je wat, zo'n jonge kinderen denken zo, vielleicht wird papa mal ableben, wenn ich bloß mal anders will. En dan zijn die topen zich mee, die schaffen zich mee, dat papa mal kan vrouw zijn. En daar aan zich rein ganz uit energie. Die worden verdal, verdrietig. Weet je, even hem zeggen, I give up. Wat hebben we dan? Because ik kan niet die genoeg verstaan. Dat is het schoonste. Kijk maar, en ik maak dat, en vielleicht maak je dat ook, joh. Kijk maar, ik denk maar dat die kinderen hier, die zijn onder zo'n druk door met zo'n soort dingen. En kijk maar, wie ook, ik zei voor Seelsorger zijn het voorbeeld, niet helemaal graag verstaan. Wie als ouderen zijn ook het voorbeeld, niet plus de Seelsorger. Maar ik geloof van wie met zeilen schaffen doen, dan zal ons leven ook in ordnung zijn. Heb je me verstaan? Dat zal ook door zijn en zien. Dat meint niet volkomen perfect, maar dat meint dat we leven voor Christus, dat we gaan die vrijheid in ons hart. Dat niet omstaan en ons allemaal doel dragen en wie verdrietig. Kijk maar, dat we werkelijk een positief beeld gaan geven. Zijn we allemaal gelijk en positief? Nou, dat zijn tijden. Maar kijk maar, wie gewoon niet op je viel. Dat schaft niet. Because dan zijn we een dag een verdal fijne christen, next dag zijn we een rustig christen. Dat kan we niet. Kijk maar, eindelijk de vrijheid in mijn hart. Ik vraag me manchmal voor zo'n van die mannen, ik reed mal een stuk met een. Hij zei, wanneer ik aan buiten denken, dat de moedje ganz rof, op hij zei, ik heb de vrijheid in mijn hart, dat God is met mij, die weet. Dat geeft me hoop voor die man. Die hield zich aan God, niet aan zijn troubles. Because hij had al leerd met wie dat kijken staat. En ik neem geen credit, niet zo verstaan. Maar ik word antwoord via, hij had de Bijbel gelezen en wie aan wie dat de woord had. Because hij had nog iemand zei, ik kon really lezen. En nu lees hij de voor zelf. En hij zei, dit is, dus God het wel. En dat geeft me vrij. Weet je wat, God schaft in dat hart. Ja? Ik zei, ik kan niet. Ik stoot de voetsbij, ik kan niet hem hart schaffen. Maar God kan. En bijzonder van zijn woord, waar je bent lezen doen. Een van de dingen met een persoon reden, dat is dat we wel de schuld in kart komen heeft, dat moet we ernst nemen. Kijk maar, hoe je mij zeggen, dat is goed zo wichtig. Ja, dat is wichtig. Kijk maar, we doen dingen wat God geloof heeft niet te je zeggen. We zeggen, dat is niet zo wichtig. We gaan ganz geen dingen doen. Dat schaft niet. Ik wil een bijspel. Kijk maar, zin. Zin is zin. Niet zeggen dat we dan jaarlijk en nu, well, no, dat schaft gewoon. Kijk maar hier, God heeft niet geändert, God blijft God. Maar kijk maar hier, wanneer ik wel onder de genoot kom of de genoot zijn, dan moet ik de zin nemen zoals de is en met de zin opbeden, dus God mij zijn dat. Niet zoals ik denken dat. Weet je wat we doen? We in diensten leven dan, dat klootje, we willen verdalt, nee, onze troubles zijn. We willen niet van zin reden, dat we mijn schrijf vallen. En kijk maar hier, wanneer we met mensen schaffen dan, zin is zin. En wie kan je zijn wat met zin schaffen dan? Is het aannemen of niet? Dat is dan eerder zaak. Kijk maar, iniquity, dat is een misdaad, like op Hoogtijd. Maar die dingen moet ook je arbeid. Misdaad zijn wat ik zo verstaan nou. Okay? Dat zijn dingen wat we gaan met je krijgen, met je erven van mama en papa. Wat ik manchmal gemaakt heb, dat zijn ik word niet alle opnaan. Maar sommige van die dingen is bitterness, onvergebung, misstrouwen, afgans. Zo'n soort dingen. Die hebben we manchmal thuis om ons daar opgevoed. Weet je wat ik meen? Hoe papa rein alle uitprijzen van voorsterben en alles dan de breed en de dorpsschuld. En iedereen kreeg een stapel. En ik kleine jongetjes, die zaten aan de harken. Weet je wat passeert dan? Dan gaan deze jongetjes naar school. Dan vangen ze aan vet te zeggen, maar krijgt de voorster en alles als die jongens. Because de papa zegt ze dat. En dat zijn manchmal dingen wat de kinderen met je krijgen gaan. Negatief, kritisch, daal. Ik moet weer reden van een woord, ja. Ik moet, en dat heb ik allemaal klaar. Zin is zin, right? Want mensen zeggen, ik heb trouble met woord. Ik zeg, dat is een ding wat een God moet, dat is zin. En wanneer ik dat bekend heb, en wist dat, ik vang wel aan, dan vangt dingen aan te änderen in mijn leven. Maar in je veelsleven, dat speelt ook maar, niet zo? Kijk nog één ding, hoe een schuldgevoel is. Ik doe veel meer een persoon wanneer met depression, je weet veel van dat, wanneer je depression bent, Psalm 32, Psalm 38, dan zeer fijne psalm te even lezen. Wonderful. Ik dacht iedereen wat de persoon in top 30 komt. Weet je wat mensen zeggen? Wel weet David, of wie dat je hebt? Wel heeft hij dat je wist? En ik zei, we hebben dezelfde God. Nee, God chant ons. En hij heeft het in je laten, dat we een lief van je in doen. En God heeft niks van ons vergeten. Dat we hebben we klaar gaan. Weet je, en er zijn ook andere dingen. Kijk maar, een van de dingen wat ik zei op gaan doen, wanneer ik met mensen over doe, op Engels zeggen we personal responsibility. Du bent schuldig voor wat du gedaan hast.
dat is niet zelfs van zijn schuld. We haben alle Entscheidungen gemacht, wir sind im anderen Weg gegangen, aber wir haben ja gesagt, zum gegen Gott gehen. Wenn ich Gott bitte, ich will mir das wohl. Und das muss ich bezahlen. Das ist nicht Papa und Mama und Brüder und Schwestern, schuld jeder seine Schuld. Das ist bloß nicht. Aber viele Mal, weißt du was, wenn ich nicht will von der Sinn loslassen, dann ist das selbst von seiner Schuld. Wenn ich will loslassen und sage, Herr, ich habe je Sinn nicht. Ich gleich die Geschichte, was Jesus gegeben hat, wo die Pharisäer nennen, en die heeft dus niet alles gedaan. Hij is dus een volkomen mens. Hij is je perfect. Weet je dat je zaad zoveel dus rein niet gaan. Niet zo. En als die zelner, dat die tax collector en dan komt, weet je wat. En die man zei, Herr, zijn we in de genade. Die wist ik moet naar God te kijken. Because I'm weer op mijn klaar. Kijk maar hier. Ik geloof die man, die wil je niet genoemd. Because die kunnen ondergaan. Vergen helden. God stond het zelf goed. Weet je wat, en God schaft in jeder hart. Niet zo. So ik zei, personal responsibility. Ik wil hier Bibelvers gaan. Maar ik wil niet dat nemen. Dat bruk met tijd. Maar kijk, want jeder mens dat hij aanvangt. Dus de anderen dat, wat ik je mooi heb, is de meer de mens dat bestaat. Dingen wat hij er zei je doen heeft. En dat leidt dat, de meer dat passiert, de meer van we eruit te komen. Okay? Maar zolang het een kleine dingetje wie en weer daar en daar, no, dan zijn we nog niet aangekomen. Because dan is het nog niet right. De moment, we zijn, dit heb ik gedaan, mij schaamt dat, wat heb ik gedaan. En dan vangen we aan te reden, dan vangt de mens aan vrij. Kijk maar, de ziel van alle counseling dan niet, dat is een änderung passiert, een mens. Okay? Voor mij, we hadden, ik geloof, Dani had die vrouw, ik geloof Dani had, wat doen we dat dan met een mens counselen wat niet in geloven is? Die kost goed. Wat was met zo'n mens counselen? Ik zei, kijk maar, waarom ik de eerste vrouw naar een mens, hij zei, ik veel, hoe stest u? Best u om geloven. Ja? Kijk maar, wanneer een mens zegt, nee, ik zie niet, wel, ik zei, mij is dat schuld, because er is lots of rood voor die. Bloos als u van daar bent, is het niet rood. Ik kan hem goed dingen zeggen, wat hij zal onderstellen, wat God aan. Maar weet je wat die voorstelt? Ik geef hem gelegenheid van een zin en ander tussen. En dat wil ik gleich. Ik wil hem zeggen, dus dit staat God. Kijk maar, wanneer ik in met een Christ schaven nou, en mens wat zei, ik zie een kind God is, ik zeg, dat is wonderful. Kijk maar hier, nu hebben we bij dezelfde geest aan het schaven, en we gaan bij God zijn woord, en zoveel kracht is hier, door is rood. Maar wanneer een mens niet meer om geloven is, wil kan ik met zo'n mens deel, hij is een duisternis, en ik zie hem, dat opbet je gleich. So het eerste, hier wil ik zitten zijn, je zal me niet verstaan, zo'n mens pas ruitschaken in de stad. Ik zei het ganz eerste, wie niet zal doen, als met die mens dat evangelium verkennen. Dat hij verstaan kan. Tijd nemen, dat die mens dat eenmaal in een shiny lijn heeft, en vleeg neemt het aan. Because weet je wat, een mens is om eng is, die wel wat gaan, niet zo. En kijk, omdat ze iedereen een fijne lijn heeft, dat evangelium te verkennen. Maar weet je wat, wanneer het niet aanneemt dat, ik leer mij, we hebben niet falsche hoop nemen. We zeggen, kijk maar, als het nu staat, nou, bij God was je niet aangenomen worden. We moeten änderen smelten aan ons leven. En kijk maar, je zal me daar verstaan, ik geloof alles in leven doen. Niet het woord, niet rechten, niet graag houden. In leven. Dat die mensen traken dat. Zeggen, kijk maar, dit is de antwoord. We hebben het doen. En ik zie hem ganz vlug, en ik geloof, ik denk al even, we hebben niet een mens de hand schuiven. Maar ik zeg, wie kan veel, zo'n beeld is wie geven nou dat die klaarheid hebben. En die mensen die veel klaarheid, weet je wat, die zijn te lang ohne klaarheid geweest. Die veel dat weer verend is, dat die weten wat die reden en dat is waarom ik doe hem centraal zeer veel en als een vriend motor spreken, Bibelvers uitwendig leert. En wie als Seelsorger nog zeer veel meer Bibelvers uitwendig weten. Ik zeg, een Seelsorger zal niet lang twijfelig zijn, die maar Lösungsplan te erklären. Want ik voets de Bibel handig heb, maar we weten niet vars wat de brokken zijn. Dat we kennen mensen dat erzählen, wat het stond daar. Zo uitwendig, ja. Dat zien vele mensen schwierig, maar ik zeg, dat is zo schwierig. Wie een lijf voor het woord aan, wie kan maar lustig inhoud vertalen, dat komt God zijn woord over uit. Maar we kunnen woord voor woord nog beter. Zo, dan hebben we de klaarheid door. Kijk, want een endernis in mensen leven, dat is een proces. En ik wil niet die vers lezen, Dani reed ook al van. Ik wil ook Epheser kapitel 5, Klass 3, die vers door, helemaal 12 vers 2. Kijk, daar gebruik ik dit beeld verend, wanneer ik met hen schaffen. Nou. En ik zei tegen ik wil dit een beetje zitten afmolen. En ik zei, hier zeg ik dat hier is de oude mens. Ja, op Engels zeggen we dan de old man. Dit is de oude natuur. Die, wat God een verlangen heeft, zal afgestaan.
de onderscheid hier, wat we vingen dan, is hier is de nieuwe mens. Okay? En de nieuwe mens, weet je wat, die hebben, ik wens, ik kan immer een Christ zijn, want mensen zum geloven komen, dat ik zei, de weg wat die nu was te lang, dat is een feierlijn, je paved de heavy, dat is plus geloof, maar nee, dat is zo begoeig. Weet je, veel meer mooi dat, wanneer mensen zum geloven komen, en weet je wat, die heeft de zin bekend, en ik wil je zin in deel horen, maar die dingen wat is ik zo heeft, zo schwab en klo ongewoond, voor 30 jaar, dat verschwingt plus niet even nach. En dan is dat een chance, because dit is voor hem zijn ganze zijn, zijn gevoelens, emotions, al zijn dat dingen moeten nu kraak zijn, dus Jezus dat wel gaan. En dat brukt tijd. Dat die mensen die denken, joh, de mij hij afvallen dat. Kijk maar hier, ik doe met een top. Ik dus een beetje een idee hier. Je zou me gewoon zeggen, ik zei niet wil je dat maken, maar mij helpt het mij een idee krijgen. Hoe schafst du man? Dit leven krijg je allemaal, ja? Dit gaan we volbrengen, ja? Wel nog niet alles, maar dit gaan we dan, right? En ik zei zo zit, ik wil met die persoon, neem ik de Bijbel, dank weer op, en zo goed als kan. Ik geloof manchmal met persoon wat niet lezen en schrijven, ja, mij jammer het waarlijk, met mij dat wat wij. Zo wat ik doe is, want het niet gaat, ik wil dan vielleicht de Bijbel nemen, dan met andere aardhoop de lijn gaan. Ja, dat is een veel nieuwsziek te maken. Dan wil ik zo dit zeggen, kijk maar mijn vriend, wat van de dingen gaan we hier opschrijven, wat u ganz klaar hebt van deze vers, wat niet in die leven je hier dan. En ik wil die opschrijven van aan en aan. Ja? En weet je wat interessant is manchmal, we hebben die dingen wat in de Bijbel zijn, maar manchmal dan komen nog zien ene dingen bij deel. Dit is niet mijn leven nou. Dat kan je nu zeggen, dit is schof niet meer als ik je doen heb. En weet je wat, we schrijven het hier op. En weet je, ik merk in dit duidelijk zo dit, kijk maar, wanneer ik op deze weg wil te blijven, kijk maar hier. Ja, op Engels zeggen we dit jet hem death. Ja, dit is dan de dood. Dat jet hem dood. Wanneer ik hem zin in leven zijn. Dat zegt de Bijbel. Daar wil ik euch van wegvingen. Woord is woord, zin is zin. Maar kijk maar hier. Ik zei van wie de Entscheidung merken dan ons hoort. Dat wie wel aan het leven. Kijk maar. En veel meer kan ik hier krijgen. Met dit wat ik een ongläubiger schaffen dan. Wat ik mij doen. Maar eenmaal waar wat ik verzekerde dan, ik erkläre zin, wat de consequenties zijn. Maar weet je wat, ik verzeker allemaal niet te passen, op Klass, oder wat ik met mensen spazieren doe, dat evangeliumsplan eenmaal aanleiden. Wat kan ik in detail, maar weet je wat, de mens verstaan dat van hier, wanneer ik wel van hier aankom, wat door, dan maak ik hem weg doen wat God gewezen heeft. Dat is het, ik kan niet een andere weg aanbieden. Maar kijk maar hier, de nieuwe mens hier. En ik zei, wanneer je om deze weg hier bent, ja, en hier doe ik zeer betoon, kijk maar, we hebben bloos een dag op eenmaal en manchmal, weet je wat, dat brukt een stunde op eenmaal. Dat is wat het is. Maar kijk maar hier, dan vraag ik je, wat van de dingen was in die leven nu gelijk in de hand? Want het oude waarheid, wat is nu? Weet je wat, veel mensen zeggen, ik wil in mijn voeder zijn. Ik wil en jij zal je leider zijn in mijn heim. Weet je wat, dan vangen we die dingen om op te schrijven. Bloos een dag op eenmaal, weet je wat, niet plus de ganze beeld hier, want ik zei, kijk maar, aan ziel is hier. Wie wil een dag in de hemel zijn. Niet? Kijk maar hier, dit is de ziel, waarin ik wel wat doorkom, wat moet ik hier doen? Ik zeg, Jezus heeft alles te doen, maar wat is mijn poort te doen dat ik wat doorkom? En weet je wat, veel meer de persoon weet. En ik zeg, wat moet doelbereiken doen? Ja? Ik wil een betere voerder zijn. En hier heb ik moet je leren. Niet plus zeggen, ik wil een betere voerder zijn. Ik zeg, waar wist u een betere voerder zijn? Wat wist u dan nu doen? Zijn we maar. Kan je verstaan? Maar daar ben ik gewoon. Niet plus zeggen, wel, ik wil een betere voerder zijn. Maar ik zeg, zijn we wel. Wat wist u dan nu doen? Weet je wat in details? Dat dingen, weet je wat, dat moet doel bereiken, dat die mens dat kon niet verstaan. Ja, wanneer, ik zei wel eens dit, we willen een steekver gaan schmieden, wel, maar ik denk te bitter snijden nou. Zie, dan deed het niet. Ik moet dingen wat ik kon doen, niet helemaal de dingen wat ik niet kon doen. We moeten die dingen schaffen, niet zo. En manchmal, ik zei tegen je, manchmal bloos een beeld gaan, dat is zo veel. Ja, toopderg, schrijfste dier. Met eenmaal was aan de weg voor op in een mens, joh. En ik zei, dat is voor werkelijk in zijn dood, Jezus Christus, om van Ruud te komen. Weet je wat, die vangen zich door hen te houden, because ze gaan ziek in hun leven, joh. Ik zei, wanneer die bloos op één dag op een mond schaffen doen, dat is zoveel licht aan. Niet een week op een mond, een maand. Nou, niet zijn, ik wil niemand worden. Nou, ik wil met Gottes hulp, van jou niet. Vang die dag met God aan. Derg hem dag dankbaar zijn, sluit hem dag met God. Maar is een nieuwe dag, die heeft genoeg troubles, man. Weet je wat, leer. En weet je wat, praktiek. En zal dood worden hier in de Rijmersche armee, dat je niet even nach. Ja? Die moest nog rennen iedere dag. Dus ik verstaan dat.
die moesten rein jede dag met dit Schwert schaffen. Die moesten leren vetten. Die deden Taupe, zoals van zich rechtvieren, dat wordt rein jede dag schwab gedaan. Weil de Bibel zegt hier in Epheser 6, dat Schwert is het woord Gottes. Zie ik bekend met dat. Als mijn Schwert schwab, dat is een ganz stampet biet. Wat ga ik doen? Kijk maar, alles wat hij zal doen hebben, dat is hem aan weer. Hier staat de schild des Glaubens, niet zo? De gerechtigheid, de waarheid, al zo'n soort dingen. Bloos dat Schwert als hij te vetten. Zo wat als we dem Schwert bloos thuis loten en verrasteren lopen. Wat dan? Wat van de soldaten zijn we dan? Wie neemt het leven gewoon wichtig? Ik zei, het christelijk leven is werkelijk wichtig. Dat is. Zijn we hem terug of zijn we niet? Kijk maar, denken in this mens deed, moet ändern, wanneer de instelling en emotions worden ändern. Kijk maar, die moet wat te doen. Kijk maar, veel meer we gaan ons dingen zo ongewoon, we denken er niet meer over. En die dingen moeten we klof vingen en die dingen ändern, dat mens kan omvang anders te feilen in zichzelf. Ik geef het bijvoorbeeld manchmal wo een mens schmecken dat. Veel meer hier dat zijn jongens is dit, dat schmecken is veel zwaarder op te geven dan dat alcohol. Nou, ik wil niet dat geloven. Maar dan vraag ik de jongens, wat hebben we te doen dat we niet meer wel? Ik zeg, we gaan klaar, we willen niet. Maar wat wil ik te doen? Ik kan niet plus dat nu ruut nemen, nu mag ik er wat aanplanten, wat de waarheid is. Ja? Zo een vriend zei me dus dit, van hij eerst had opgegeven met schmecken, dan had hij zoet gedaan. En hij zei dat manchmal, wanneer hij even haf ging, dat leidt zo'n kamband daarvoor. Hij zei dat we was, hij weer aangewaard, weet je, hier is het, wat ik nog wat ongewoond had, dat als van dingen schwoor wie, dan had hij voetje aangevoerd, ohne denken, schmeekt heel wat. En dat had hij klaar, no, dit wil ik niet, wij kunnen niet laten laten, zodat hij weer zoet aan. En aanknakt. Manchmal, heel, wat doe ik hier waar? Zie, dan grijp als ik. Zei hij, hey, dus dit wel ja, kwaai. En weet je van jou, nou, dat is fijn. Die heeft je niet broekig meer zoet en op zijn. Die heeft ziek gekregen, because hij schofte met, ja. Kijk, wie man moet ondergaan, wie gaan, vielleicht krijgt met de woord. De reden van, mens wordt zo leeg daar, wel een eerste zal dood Jezus Christus zijn, iedermaal krijgt door wat dat hij. Nou, komt er hastig naar, dan half hem proberen te zijn. Maar nu is het onderscheid, joh, maar hij moet zeggen zien, hoor, wacht maar. En dan deed de voet leiden, wij. Hij merkt dat raar, hij schoft met dingen. En ieder smal hij dat deed, hij wordt sterk aan zijn geestelijke leven. Maar kijk maar, deze dingen waar ik hier van reden, die moet je leren, dat moet mensen nog eenmaal erklärt. Hoe schoft je met een ding? Ik zei, roodgeven is gevaarlijk, en roodgeven is stemt, ja. Maar kijk, manchmal, deze paar dingen, dat is een idee geven, vielleicht schoften. Ja, manchmal een zadel in een voet nemen. Ik doe manchmal te roden hier in mannen, wanneer je met schmeken wil abhören. Dat is een idee, example. Ik zei, doe maar bibelversen aan doen, wat die bloos klorie leef Gottes wezen, dan die weertvol zijn. Hè? Dan schrijven ze een versje op, weet je wat, wanneer je schwoor je hebt, en wanneer je geen aanvoert, dan holen ze een versje weer. Zie. Kijk maar, dan moet je weer dat doen. Dan sta je wel weer in Christus. En die maakt manchmal met zo'n ideeën met je helpen. Met je, en ik schopsen, ja, bij zich wel, vriend, wordt het niet schoffen, ze stil. Ja, dit wil ik proeven, because ik wil van het ding los. Kijk, een ding is, we willen een evenbeeld Christus hebben. Ik zou de Bijbel zeggen, we zullen hem een heilig leven vieren. Nou, dat wat ik manchmal anders dit. Een mens weet niet wat een heilig leven meint. Wat meint dat? En God zijn woord nog, een heilig leven vieren. Wat moet we zijn? Wat is de strafgrond te veel? Ja, en ik zei, wat verlangt Jezus van mij? Wat wil hij in mijn leven zijn? Wat van de dingen zijn ongeneem in mijn leven? Wat wil hij er zijn? En ik zei hier, wanneer we in een levende hoopning willen aankomen, dan moet ik op mijn pad te doen. Jezus heeft het al gedaan voor mij. Maar wat doe ik aan het tegenlicht? Wat voor vader zie ik? Wat voor groospapa zie ik? Wat voor noba zie ik? Kijk, we moeten dat soort dingen schaffen, dat ons licht kan werkelijk dagen. Ik doe je het verzekeren, wanneer ik met mensen schaffen nou, dat wanneer een mens waardevol net in zin neemt. Ik wens je maar niet duiden, maar het valt zich manchmal dat de kracht is zo van de vriend. Maar ik zei niet ieder vriend dat wanneer doen. Ik zei, kijk maar, wanneer is wat waar hij zwak wordt, en er staat een aanval, dan vangen we hem op. Maar voor we gaan, doe die hulp zoeken. Betjaan dat ding, zich plaats zich weer nu over het gaat. Dood opeten. Ja, dat veelt een mens helemaal. Because weet je wat, er zijn mensen hier in dat oude leven, die hebben geleerd alleen, ik weet mezelf en die weet jezelf. En dat zijn die gedanken, zo'n instelling heeft hij. En ik zei, kijk maar, wanneer je er ritje komt bent, dan hast je een andere instelling. Because weet je, de Rijmerse soldaten hier, die leren gleich alleen feiten worden.
Want dan krijg je niet hier einer voor zichzelf. Dat weer in je leert, du wirst krank, wenn in de rechterhand weer, wenn in de linker. En dit schild hier, die deed in de taubvergen, taubkloppen daar. En wanneer de vijl niet kwam, de soldaat hingen, die zijn schild boven die kop, dus dat is een dak. Weet je wat? En dan deed de verre weg, dat deed niet hing. De Engelse armee was zo schwab, die hadden niet verspeeld. Die hadden het zoals dit, want een armee verspeeld hadden, zij würden 10% van de soldaten zelfs doodmaken. Want die hem terug weer, du fats, er weer geen bakken daarvan. Ja? En ik zeg wat we christen zo, maar weet je wat? Maar wie moet ondergaan, wie zijn werkelijk in leven en dood terug, zeggen we niet? Dat is op leven en dood. Dat heeft je leven, of dat heeft je dood, man. En weet je wat we mij mooi, nou wie neemt dat leven wat ernst? En wie dat niet ernst neemt, dan we zullen zijn vriend, wat we niet Jezus wezen, dan we zullen niet dat ernst nemen. Kijk maar, weet je wat, best een bijspel. In een Laodicean kerk in Openbaring, wat zegt Jezus daar? Hij zegt, je bent niet heet, je bent niet koud. En ik wil je met milde spelen. Ik zeg, dat helpt me niet. Ik zeg, we hebben die leren dat we werkelijk om veel zijn. Maar weet je wat, dan moeten we ook om veel zijn. Die klaart het ons wat schwab aan. Want wie niet zijn, waar zou we een voorbeeld zijn? Ik denk maar aan onze tjinger, ja, onze groottjinger. Zijn we daar? Je hebt ons dat schijnetje uitgevoerd. Je hebt ons dat schijn van Jezus reden. Wie zijn dat voorbeeld? Weet je wat veel ik mooi dit is dit, kijk maar. Vielleicht wie weten het al, maar in ons leven, het oude leven dat we hier waren, ik geloof, we gaan een veertig in Christje zijn en een familie zijn. We gaan een schotje daar. Man, ik wens ik kon moeten dat zijn. Hoe kon ik dat zijn? Wel, ik zei, dat is het voorbeeld. Wanneer ik nog mal deze vrouw stelde en onze vrienden, ik zei, heb je wel mensen in je leven, je zijn wat je plus werkelijk interesseren? Ja, ik zei, ja. Hij zei, wat zou je doen? Wat deed je? Weet je wat? Dat kan me kraken soms de dingen opnemen wat ik in mijn leven nu ook wel. En ik zei dan, God kracht. God zijn kracht is door. Dan gaan we wel op ziel nemen. Wat wil ik nu doen? Ik zei, want ik wil een betere vader zijn. Schijn. Maar waar wil ik een betere vader zijn? Mamas. Hij zei, ik wil een betere mama zijn. Ik zei, wel. Wat wilst u nu doen? Weet je wat? We moeten denken doen. Niet plus zeggen. Help je mal diep denken, mal diep gaan. Die zijn manchmal, weet je wat, zijn vrienden zijn helemaal, je waren plus bovenop, ja. Ik geloof, je hebt het deze week al, waar mensen dan vragen, hey, wat is er van jou? Schijn. Wel, die vrienden wat helemaal schijn zijn. Die dachten hem toch laten. En ik zei, nu hebben we hem op hier niet meer. Nu hebben we dat, wanneer ik schijn je, dan zei dat. Van jou, je hebt me zwaar. Wat je hebt me zwaar? Ja. Ik heb me een vrijdag, ik is met beside the point, maar we hadden wel een persoon erbij. Ik vroeg deze vrouw, wanneer hij het leven Jezus heeft gegeven. En die gaan hem sure merken dat hij verstond. En ik vroeg, manchmal, vielleicht een week of 2 weken later, hij zei, zo, hast u nou maar klaar die les voor Jezus? Jo, ja, ja. Ik zei, hoeveel van die zinnen heeft Jezus die vergeven? Allah, zei ze. Allah, die zijn er niet meer. Dus wat zeg ik me wel? Die heeft die klaarheid. Dat viel plus maar weer op te wijken en zo. En dan je wat ik in manchmal met brieven dus dit. Kijk maar, ik wil met een paar vrouwen stellen. Kijk maar, wat is deze persoon zijn ziel, wat u met schaffen is, wat u in future zit, dus dat zal het zijn. Wat is dem zijn ziel, wat is God zijn ziel, oké? Zo een christen, champs, je is niet maar wat schwander jet, ja. Maar een godloze mens weet al wat stond dat. Maar how about een christ? Waarom bijspel nemen? Mijn eigen man, dat is onmogelijk met hem te leven. Ik kan dus niet meer met hem leven. Wat voor een antwoord heb ik? Want nu heb ik eerder hier, maar wat zegt God? Wat zegt God? Wat zegt de Bijbel dan nu? We zeggen, well, wanneer ik het niet schaf dan. Ja? Ik lees mal dit eenmaal en zegt een man, dat staat een counselor, zegt een vrouw, en een mansmens komt naar hem en zegt hij zegt, ik kom lustig met mijn vrouw maar te blijven, wie waarom is maar niet heen gaan? Oh, vraagt hij. Best u een kind Gottes? You has. Well, de Bijbel zegt je zoals die een vrouwlijf hebben. Nou, zegt hij maar, dat kan ik niet. Wel, de Bijbel heeft rood, zegt hij. De Bijbel zegt je zoals die een nubbergoat zijn. Nou, wel, zegt de Bijbel heeft nog meer rood. Je zoals die een vintergoat zijn. Maar die heeft geen nieuws ook voor de woord, zegt hij. En Chris komt dat niet toe. En ik zei, de Bijbel heeft de antwoord. Kijk maar, weet je wat veel, dat we driest nu zijn, zo zegt God. Kijk maar, wil ik mijn hand stellen en wil ik geen aangaan. Dat is mijn woord. Maar kijk maar, de mij ik mijn hand geven, de mij vrede in ons leven. Want joh, Heer, ik wil zoals du was. Want ik kan je niet veel, ja, maar Heer, ik wil zoals du zijs.
Wat een mens hier nennt, een persoon zegt, meine kinderen, die merken, mijn mens krijgt een ongeluk wordt. Dat is best aanmelig. Wat zeg ik nou? Als het vielleicht best eenmaal of tweemaal, maar ik zeg, kijk maar, dat is dus een feil net. Wat zegt God dan? En ik würde manchmal dus dit zeggen, wel, wat is God zijn ziel voor die als een ouder? Wanneer je een ouder bent, wanneer je een papa of mama bent, wat is God zijn ziel voor die? En wanneer we de antwoord weet, ik zeg dan dat. Dat is wat God verlangt. Kijk maar, een antwoord aan. Ja, ik lees wat Daniel zei, wat mensen aanvraag aan komen dan een vrouw staan, dan is een antwoord door. Die wel eens een twijfel, want je, dat merkt je ook twijfel. Waar wil je dit met de klaarheid en de waarheid schaffen? Voor mij is dat een wichtig. Ik gebruik veel, ik wil best een voorbeeld geven. Ik gebruik zeer veel Psalm 1. Ik doe eerst dat zeer motorspreken uitwendig leren. Ik vond me aan, wenn Mana zei mij, ik kon de nacht niet slopen. Maar ik zei, wat is dan de nacht? Zei hij, dat is niet goed ding, zei hij. Hij zei, waar moet roet zien, zei hij. Wat denkst u van een Bibelvers uitwendig leren? Dan staat aan de andere danken, dan bloos voor God zijn woord lopen daar gekomen. Nou, hij wordt dan proeven, zei hij, oké? So ik zei, we worden een psalm nemen. Dat is psalm 1. 6 vers. Ik zei hem gewoon lang te weer. Hij zei, hij moet jou. En ik zei, oké. Ik geef hem wat en hol ik hem net. En ik kon een smak uitwendig. En ik zei, daarna, wat is het dan? Nou, hij zei, weet je wat, veel naar. Hij gelijk de vriend had hem opgewaakt. Maar hij zei, ik had een voetskleur. Ik word God zien woord naar voor je om te zeggen. En hij zei, vielleicht 3 of 4 maal daar, wie ik wat aan geslopen. En dan ging het schrijven, zei hij. Kijk maar, leer, ja. Kijk maar. Dus dat zijn, dat is wat God wil. We hebben dit maar proeven. Dat niet wat schaffen. En weet je wat, in vele maal, die vingen de vrede aan. Ik wil niet tijd nemen voor dat, maar weet je, ik geef een verten, wanneer ik met mensen schaffen doe, ik wil die allemaal homework geven. Die moeten wat doen. Kijk maar, laat ik uitchecken dat doen. Okay. Dat is niet, ik geloof homework is manchmal, ik word van een paar lied, dat ze worden zo spazieren. Ik word zeggen, die vers wil ik gaan, die zullen even lezen. En jeder eine soll uitvinden wat God van haar verlangt heeft. Nächsten dag, dan gaan we dat doorzetten. En dan zal je mij zeggen wat God je gewezen heeft. En dat manchmal veel dagen niet later werken, wanneer ze dat zelf doen, is van ik heb dat veel lezen. Nou, ze hebben zich opgemerkt dat ook. Een van de dingen wat ik de lied zei, motor spreken doen, is dat ze te beden doen. Want je veel zijn niet moet je aan te beden. En ik zei, ik verlang dat op. En dit is mijn verlangen. En ik zei hem man, ik kwam some examples geven. Ik zei, die neemt ze in früh aan de hang. Je kijkt ze naar de uwen aan, je vraagt ze haar. Ik zei, ik was zeggen, honey, wat kon ik voor die beden? Dat is eerst wat zwaar. En weet je wat er passiert? Vele malen die hebben een emotional connection wat door, maar eenmaal die früh, je bracht ook. En ik zei, wat de früh, kijk maar, die eerst weet wat die man, die had die vrug, zei hem dat. En dan des die arm ook vragen, honey, wat kon ik voor die beden van jou? Weet je wat ik mij aan was? Dat je op Engels hebben 2 lovebirds. Die vangen zich gewoon te gelijken. Die vangen gewoon op te bij. Mijn woorden zijn, hey, dit schoft. Wat niemand zei was. Weet je wat, ik moet een mens hier bij een huis. Geloof je, de vriend wordt hem ombeiden, te beden, troubles vertellen. No, dat is hier. Kijk maar, nu gaan we maar God zijn. Vroeg, want God blijft net. Dan vangt dingen aan te enden. En weet je, kijk maar, ik merk het klaar. Kijk maar, dat is niet een even nachtje ding. Okay? Wat daar de jaar heeft en dan je plant en dan je sment, dat niet even na, maar alles automatically. Dat je voor als het glapt en nog mal na, verstaan? En dan veel te zijn, niet opgeven. Je hebt het uit, beetje aan dat, merk het eruit, keep going. Ja? En dat je moed. Ik maak het helemaal waar, dat je me moed te eind, ja. Dat is een paar gedanken dat ik met je meddelen. Oh, hier weer een ding wat ik met je wil. Ik krijg ideeën hier. Manchmal stom ik mijn vrouwen op 6 worden, maar ik daar gebed heb met je lezen, manchmal zijn we veel dingen klaar. Ik laat dan mijn vrouwen staan. Kijk, we krijgen ons denkstil, waar ik aan denk non-chicken down. Dit gebruik ik bij het centrum, because mij is dat wichtig. Kijk, dus ik aan denk non-chicken down. En dat oude leven. En wanneer ik hier de double A-groepen gebruik, je zal me niet verstaan dat ik geen en zie. Okay? Ik geloof niet dat ze zeggen, ze don't go to the arbeid, ze verzekeren. Maar mij zit maar ganz op een aardige weg voor mij. Okay? Kijk maar hier, een double A-groep, zegt ze stil. Een mens wordt in alcohol je bang is. Okay? Wel zijn alcohol. Okay? Zoals zij willen zijn, de mens is een alcoholic. Okay? Dit is een woord wat ik manchmal gebruiken doe, bij bijvoorbeeld als wanneer je emotional problems heeft. Nou, het is zo. Emotions schaffen ganz fijn. Anders word ik ook slecht voelen.
Okay? Maar dit woord hier, wat ze zeggen doen is, du hast een krankheid. Okay? Hier is het woord. Weet je wat een mens in dit denkstil hiernaar komt, dat dit is dus alles is en zo wieder. Weet je wat kunnen ervan weg? Nu zie ik krank. Nu waak ik 's morgens op, oh ja, ik zie weer een alcoholic. En ik hoop ik merk dat dit dag daar. Ik wil niet. Oké, wie zegt dat is een geweldig voor het leven? Ik zei niet dat een mens niet kan met Gottes genade van wegkomt. Dat wil ik niet zeggen. Maar dit denkstil, dat stemt mij niet. Dat is het hier aan. Okay? Nu ik moet best wel de andere weg denken. Nu kijk maar hier. So, dit is de denkstil van Jan vriend en klootje. Nu ik moet hier een soldaat aannemen. Okay? Dit soldaat zei ik, want hij een aanchecken daar. In zijn leven, hij is niet een alcoholic, because when je een alcoholic is, dan is het niet mijn schuld, because het is een krankheid, wat je met je arven hebt van papa. Deze denkt zoals dit, no, de Bijbel zegt actually een drunkard. Okay, nu kijk maar naar onderscheid hier. De Bijbel zegt een drinker wat niet im Himmel zijn, en het zegt eentje ding wat niet wat im Himmel zijn, dat zijn onze zinden. Nu kijk maar hier. So this man zegt, no, drinken, dat is zin. Weet je wat met dit jet wat te doen? Maar wat wil ik met dat schaffen? Wat een krankheid is. Wanneer ik denk, no, kijk maar hier. Wanneer het zin is, ik betjan dat. Kijk maar hier. Ik heb de zin betjan. Ik zie niet, rein voor God. Dan heeft deze mens de inhoud, die gedanken en zien hoort. Hij zegt, ik wil gewoon zo'n dingen doen wat mijn hemelse vader niet gevalt. So dat wil ik niet meer. So he's not going to focus on the alcohol. Hij wil gewoon maar lang en alcohol, ik wil niet, ik kan niet, ik mag niet. Hij zei, mij jankelt het niet. Der God is nu, ik wil van deel gewoon. Mij valt het gewoon maar. Ik kan nu een veel grotere vrede mijn hoort, als wat dat alle is. Mij valt het gewoon maar. Because weet je wat, kijk maar hier. Hij merkt zich eruit van schrik, zo al die oude dingen, zoals Paulus zei, dat laten hingen zich. Nu kijkt hij naar verder bij. Zegt hij, dat hingen mij, dat wil ik niet. Wat de verzoeking naar aankomt, wel, hij heeft het schild des Glaubens. Dat zegt, jeder Fel wat de vriend schmieden heeft, du is rood ver. Hij zegt, wat hier nu sterk komt. Kijk maar, im Glauben, move on with life, moet verder wegkomen in het leven. So ik verzeker je, is een soort motorspreken. En hier is de dingen. So ik geef je een paar examples waar ik veel met in te brokken. Dat ze dat begrijpen kunnen wat God is, wat genade is, wat het schaffen is. En dat, weet je wat een van de dingen wat ik mooi kan doen is, wanneer ik iemand wil zeggen dat ik wil, wanneer du was een fehler met naar de kaart komt, God schmidt die gewoon weg. Maar dat valt zich zo, ja. Emma, vielleicht irgendein verdammt, dat je viel geleefd, weil, wenn ich nu etwas sagen, weil das fühlt so, vielleicht, aber ich muss wieder sich kommen im Glauben. Der Meier nur an Gott. Der Meier fängt an zu glauben. Und der Mensch, der ist ein bisschen eine Blume, die hat op, der fängt an zu leben, ja. Ja, vi har ook some punkter door. Man kan beetje meer klarheid schrijven als het ook kan uittussen gaan. Waar checken we een alcoholic aan? Wanneer hij opkomt en wil helpen. Dus checken we hem aan als dat hij heeft een krankheid, of checken we dat alles zo aan dat hij vielleicht onder de zin leven deed. Een alcoholic, wanneer we den hij leeft eens hij heeft een krankheid en hij wil dus wanneer we hem vielleicht een farmacie of checken, hij wil dus pillen holen. So het is wichtig dat we dat onderscheiden als dat een zin is, wanneer we zeggen dat een zin alcoholic is, wordt een zin zijn, so we worden hem kunnen klaarmaken wat de genade manje deed. Dat hij genade vindt en zich terugvindt, zich bekeren kan. Wat doen we wanneer God ons brücken wil? Zal we veel te licht ruit hem zeggen, ik kan dat niet? Oder wil we verzekeren, als we dat niet met Gottes hulp kennen? Eenmaal, ik weet van mij, die vraag wordt van zin als leren, ik dacht, ik kan dat niet, maar ik zei, ik wil eerst maar even nadenken, dat is eenmaal wat ik brücken deed. Een beetje stilhouden en zei ik, wil een beetje even denken. Wanneer je even denkt, dan vangt man eenmaal te jaren. Maar God is hulp, God heeft ons hulp versproken, zo we kunnen gaan. En een punt hebben we ook, wanneer we
En daar gaan we ons veel Ferien om wat we schaffen wollen. Wir sind dran an arbeiten mit eins vielleicht einer Hahn oder der Fundwehr, der will die Gemeinschaft haben, denen fehlt Trost oder was immer. Dann glaube ich einmal vielleicht zu leicht, wir haben viel zu viel Zeit versehen an dem, die wir wollen hier schaffen. Und ja, ein Mensch fehlt das aber, dass wir durch an denken machen, dass die kann gesehen worden dadurch, der braucht an der Gemeinschaft. Wat hebben we den Mensch aankomen, wanneer hij in trouble is? Dat we moeten dat klar hebben dat we met lui aankomen en niet met hem gezegd. Dat we hem vielleicht Frauen stellen worden oder nicht für seine Sinn verhalten. Und wenn wir mit Menschen reden, dann wie dicht befallen, dass hij läuft, dass wir sind vielleicht die Menschen, die perfekt sind, dass wir nochmal würden wollen, seine unsere Troubles mitteilen, dass er sein kann, dass wir alle Fehler auf die Menschen sind. Das kann ein Mensch helfen zu verstehen, dass dann kann ja auch ein guter Mensch werden, wenn wir sind so was und wir haben immer mit Fehler, sind immer Fehler auf die Menschen, so da kann am Mut geben, zum Pferdeweg kommen. Ja, wir haben auch eine interessante Betätigung durch unsere Gruppe. Sagen wir viel wird, und da kann du auch noch viel dadurch lernen, nicht? Und bezieht dort, was wir hier schon hören. Wir können immer wahr sein, wie wichtig das ist, dass wir uns eigentlich klein merken. So dass wir das hier sein können. Uns eigentlich das muss bloß ein kleines bisschen sein, nicht? Reihe sage ich, soll das ganz nicht sein, nicht? Ich meine, wir müssen nicht so denken, dass das mit uns nicht ist. Aber wir müssen das eigentlich aufstehen, nicht? Dass wir nicht mehr für uns wählen, sondern dass wir alles für Gott wählen. Ja, wir haben den ersten Punkt hier in unserer Gruppe von den Sender, wo du nicht läuft, dass er Troubles hat. Das ist wie gestern hier die Leute wird. Was Dani sagt, dass die, wenn die gewöhnlich haben die Ehes, wenn die ankommen, sie haben gewöhnlich nicht große Troubles, oder einmal glauben sie vielleicht große, sie haben so keine Troubles nicht, aber dann auf einmal kommt der Dach raus, dann hast du doch Trouble gewesen, nicht? Und dat zij moeten eher zijn andere en anfangen anders te denken. En het is ja een Liederding, nicht? Wat du eerst dachte man, so sei wir durch Trouble, oder fehlt so nicht so neidig die Gemeinschaft, aber sie würde das wehen dauern. Und zuletzt dann kommt es viel anders aus, nicht? Dann hat es doch viel neidig gefehlt. Sie hat mir das auch noch so einmal. Und ich denke, so, das fehlt euch so neidig, und wenn einer Sport ist, dann ist es doch sehr gut gewesen. Ich habe viel neidig gefehlt, als ich gedacht habe. Und dann der zweite Punkt, dass die Sender, die mit den loslassen, oder die Schwachheit, oder die Sinn, würde es sein, nicht? Die loslassen, das ist ein Sinn. Dass das wichtig ist, dass die Tauschstunde dat und die Aufstehen dat. Aber wo kann die loswerden? Das ist allein durch Jesus Christus seine Kraft, nicht? Weil solange wir da an der Klut gebannt sind, dann können wir bloß allmählich wieder. Das ist ein großes Schlattfeuer hängen und wir können allmählich Salz von der Rüt. Eins Jahr rot ist, dass Jesus der hat den Schlädel, um das Schlatt aufzumerken. Wenn wir am noch Frau, dann wird er aufmerken, dann können wir da rüberkommen, nicht? Und dann ist es wichtig, dass wir uns zu den Soldaten verwandeln. Dass wir uns Leute transformieren.
ein Streiter Jesu Christi waren, nicht? Dass wir wieder für arm anstehen. Nummer 3 haben wir von, dass wir dort bekennen, dass das wichtig ist, von du wieder an der Leib zu wachsen, nicht? Dass wir an der Leib keine geraten worden und dadurch keine teilnehmen. Besonders uns, wenn wir von Leib reden, als uns als Seelsorger, das wichtig, dass wir an Leib mit so einem Menschen umgehen, nicht? Dass sie keine abgeschlossen werden. Der Leib liegt als ein wichtiger Schlädel für das Schlacht, das aufmerken, nicht? Nummer 4, dass wir sollen als Seelsorger verableben. Da wird wir uns sagen, oder leren, und auch sollen, dass wir dort auch selbst ausleben. Das ist wichtig, dass wir nicht bloß uns sagen, dort wird dann auch Lust, das gesagt sein, nicht? Wir sollen auch die Genut beide, wir sollen auch wissen, dass das jetzt auch ausleben. Und das nächste ist, wo David Goliath kann überwinden. Wenn er nicht einen Glaube gehabt, dort hat er Wort dadurch merken können, da würde er nicht mal angefangen, nicht? Wenn ohne Glaube kann er das nicht tun. Das musste er unbedingt durch den Glauben. Wenn er, du wirst bloß stehen geblieben, wo er ist, und die Leute Goliath sollen Arm kommen, da wird vielleicht niemals was getan haben, nicht? Wird Gott seine Kraft nicht mal haben können beweisen durch. Aber wenn er sich einig wäre und das ging down, kriegt er uns das Janker er nicht, hat er das am Glauben für Gott nicht. Er sagt, dass die Fehl an Gott sie Namen, würde die Fehl in ihrem Himmel sein Fleisch fressen, nicht? Den Ries, so er weiß das ganz nah, dass er würde den Ries durchkriegen. Aber da wurde er nicht mit seiner Kraft. Und der letzte Punkt ist von das Schwert, dort wie dort waren, immer scharf holen. Wenn nicht waren dort berastere Leute oder Stammleute waren. Und dort wir dort keine allein durch Gebet scharf holen, nicht? Dort müssen wir alle Tag im Gebet, auf die Knie zu Gott gehen. Und dann können wir dort scharf holen, nicht? Das Schwert wird nur berastet, wenn wir das mal eine Zeit lang nicht brauchten, nicht? Solange wir das alle Tag brauchen, in Practice, dann wo wir das weiter zu brauchen, und das wird auch keine Schwab in brauchbar bleiben, nicht?